Goedemiddag, dames en heren, jongens en meisjes, vanaf de Grote Markt in Venray, waarvan u zo dadelijk ook getuige kunt zijn van het voorbijtrekken van de grote optocht. De sfeer die komt er hier prima in, ondanks de kou en ondanks de regen, een beetje motregen is zo net begonnen en als het zo blijft dan mogen we nog niet klagen. En we zien hier nou op het ogenblik komt de politiewagen voorbij en dan komt zo dadelijk de eerste groep. Ja, jij zei toen net, Harry, van de stemming komt erin, maar ondanks, maar ik wil ook wel zeggen, dankzij een joekskapel uit Vierlingsbeek. En het valt me op dat er een heleboel mensen van buiten Venray staan, want we zien ook mensen vanuit Blerik en dat is ja, toch wel een goed teken, denk ik. Dat is toevallig die je dan kent, hè? Maar anders, ik heb de indruk dat ik allemaal de gezichten zie, er zijn heel veel niet-Venrayenaars. En ja, het is eigenlijk ook wel te begrijpen. Het is hier in de omgeving de grootste optocht die vandaag trekt. En dat trekt natuurlijk veel mensen hier naartoe. En we waren allemaal een beetje bang dat de stemming er wat uit zou gegaan zijn. Maar daar is hier toch weinig van te merken. Nee, dat is helemaal niet te merken. En u krijgt zo dadelijk, naar deze eenzame fietser, krijgt u traditiegetrouw de Petrusbandenorkest in beeld. Zij openen ieder jaar de optocht. Het is een show- en majorettenkorps. Ik geloof wel dat het een goed idee is geweest om de optocht nu te laten trekken en niet vanwege halfvasten. Want ja, je merkt het gewoon, de mensen die zijn toch nog wel lekker in stemming, moet ik zeggen. De tenten staan er nog. De cafés die hebben nog allerlei carnavalsmuziek. Ik denk dat het nog wel eens een latertje zou kunnen worden vanavond. Ja, dat zit er dik in, want alle cafés zijn nog aangekleed in carnavalstijl. En als ze nou uitgesteld zijn naar half vast, dan moet je op de eerste plaats afwachten hoe het weer dan is. Maar daar lijkt de stemming er toch helemaal uit. Ja, dat klopt. Nou, Petrusbanden doet er alles aan om de stemming er goed in te houden. Er zullen af en toe wat hiaten vallen, denk ik. Maar dat is gebruikelijk met de optocht. Want ze trekken nogal door bochtige en nauwe straatjes. En dat kan wel eens problemen opleveren voor de wagens. Niet voor de joekskapellen uiteraard. Ik stel voor dat we even gaan luisteren naar het orkest van de Petrusbanden. Ja, en links van u ziet u een stelletje, of het nou majoretten zijn, dat weet ik eigenlijk niet. Het zijn in ieder geval kleine pielhaarsjes. Ja hoor, dat zijn de majoretten van het korps. Ja. Nou, de Petrusbanden verdwijnt uit ons beeld. En als het goed is, moet daarachter de Stieve komen. Dat is ook altijd een groep uit Venray. Ja, als het goed is, dan doen die van allerlei kunststukjes vertonen in de optocht. De Stieve is eigenlijk uit de judovereniging in Venray. En dat is een stel vrienden die ook regelmatig optreden in Circus Mak. En ze oogsten enorm veel succes. Ja, ze halen inderdaad vaak de meest gekke capriolen uit. Af en toe best wel een beetje gevaarlijk ook, moet ik zeggen. We moeten eens even kijken wat het allemaal voorstelt. Ja, deze meneer is bezig met, ik denk, lont in het kruidvat te steken. Daar lijkt het wel op, ja. Ik ben er niet helemaal zeker van. Nou, we zullen eens even kijken wat ze gaan doen, want er moet natuurlijk iets mee gebeuren. Er worden allerlei aanwijzingen gegeven. Zo te zien gebeurt er niks. Het lijkt me een enorme taart. Ik heb geen idee. Ik weet het ook niet. Er wordt verschrikkelijk hard aan de touwen getrokken. Ik wil natuurlijk ook niet zeggen dat het altijd lukt. Hè? Maar ja hoor, daar gaat het. Ja.
Het is een soort automatische taartwerper, denk ik. Pierre Pijpers aan de overkant, ja, die heeft u nu in beeld, maar dat is een bakker. Ik denk dat het hem aan zijn hart gegaan zou zijn als het een echte taart was geweest. Ja, Steve trekt verder. En dan krijgen we nu in beeld de Prinsenwagen uit IJsselstein. Prachtige wagen zo te zien. Ja hoor. Ja, IJsselstein, de Pielreuzen, die besteden altijd erg veel zorg aan hun wagen. Dit jaar hebben zij prins Frans II als prins gekozen. En IJsselstein is ja, heel erg verweven eigenlijk met Venray. Ja, dit is het land van de Pielreuzen. Ja. Het valt me trouwens op dat, ik weet niet of het jou opgevallen is, Harry, maar tijdens de carnaval dat de mensen ook erg veel zorg hadden besteed aan hun kostuums die ze allemaal aan hadden. En ik denk dat dit ook het geval is met de optocht. Het ziet er heel erg verzorgd uit. Ja, beslist. En daar hebben we prins Frans in beeld. En uiteraard wordt er even gezwaaid. En dan krijgen we, als de Prinswagen uit IJsselstein verder trekt, daar zien wij aankomen. Wij hebben uiteraard een lijstje, maar u moet het ons niet kwalijk nemen als het een beetje door elkaar loopt. Het is het Kwetternest, dat is de oude kleuterschool. En daar staan nog wat portretten op van Wim en Bert. Dat zijn oude mensen, dacht ik, hè? Ja. Ja, volgens ons lijstje, maar nogmaals, het zal waarschijnlijk niet helemaal meer kloppen, omdat er wat wagens uitgevallen zijn en wat wagens bijgekomen zijn. En wij van tevoren niet goed geïnformeerd zijn hoe de volgorde van de wagens nou is. Ik zie het nou, dat zijn de wethouders van Venray, Joost Truijen, Bert Kersten, Wim Klaassen, Marlies Hoppenrijs de Loo en dan in het midden natuurlijk burgemeester Harry de Ves. Ja, dat klopt. Dat klopt. En volgens mij zitten ze echt op de wagen. Hè? Ik kan het nou... Nee. Nee, het zijn ze niet echt, maar de gelijkenis is wel terecht. De gelijkenis is groot, ja. Daarachter komen een stel bruidsparen. En het zal gaan waarschijnlijk over de woningnood, zo te zien aan de borden die ze meedragen. En wij hebben tegenwoordig in Venray, ik zal even de burgemeester aan het woord laten. Ja, en daar komt hij dan in beeld. De eerste zuivelboerderij van Venray. Het is een boerderij die zelf zijn eigen kaas, zijn boter, zijn karnemelk maakt. En ze draait goed. En het draait goed, zo te zien. Goed initiatief. Nou kijk Harry, volgens de nummertjes klopt het niet, want hier krijgen we nummer 82 al in beeld. En dat zou natuurlijk niet zo best zijn. Ik denk dat ze de aanvullingen vooraan gezet hebben. Wat er later is bijgekomen dat de optocht in plaats van afgelopen maandag nu trekt. Ja. En er zijn een stuk of 10 groepen waar we zeker weten bijgekomen. En het blijkt dat ze vooraan in de optocht zitten. Dus ons draaiboek klopt niet helemaal meer. Maar enfin, ziet u zelf, het moet een hele lange rups of iets dergelijks voorstellen. Ja, we zullen eens kijken of we zo meteen op het beeld kunnen zien wat er achterop staat. Dus groenstrook is wat. Onze groenstrook is groot. En dat is genoeg voor een proeffabriek. En daar komt de proeffabriek. Het ziet er keurig uit, moet ik zeggen. Heel goed verzorgd. Wat moet er geproefd worden? Ze zijn niet plat te krijgen. Het lijkt wel, het zal wel bier slaan, hè? Nou, dat komt nu zo meteen in beeld. We hebben eerst nog de groene rups. Er komt dus op dit moment een ontzettende hoop walm en stank op ons af. Wat uit de wagen komt die achter deze groene rups. U heeft hem dus nu in beeld. Het is niet te hopen voor als het op bier slaat dat de bierbrouwerijen in werkelijkheid zo'n stank verspreiden. Want anders zijn die ook vandaag of morgen verdwenen, denk ik. Maar er wordt goed geproefd.
En u ziet dus nu ook de walm die wij in onze neus krijgen op dit moment. Leuk, die eenlingen. Ook daar mag van geproefd worden waarschijnlijk. Dat kan in de jaren 90 optocht, hè? Het is niet de enige, want er lopen er nog meer mee. Nou, daar gaat dus de bierbrouwerij. Dat is mestfabriek en ja, dat was te verwachten natuurlijk, dat mestprobleem dat in de optocht voor zou komen. Maar ik zie in de wagen een hoop zand en allemaal bierflessen. En onze grond kreeg er ook voor niks. Met de bierflessen waarschijnlijk. Ja. Ja, wij moeten gewoon afgaan op hetgene wat bij ons voorbij trekt. Want er klopt dus helemaal niets meer van. Maar we zullen het proberen zo goed mogelijk bij te houden. In ieder geval, dit is de Joekskapel Schabberjoeks. Volgens mij is dat geen Venra's Joekskapel, maar dat doet er natuurlijk helemaal niet toe. Want hoe meer Joekskapellen, hoe meer vreugdstof we hebben. Kijk, u ziet ook weer dat de mensen verschrikkelijk zorgvuldig gesminkt zijn allemaal. Het is er helemaal nog niet uit, de stemming. Integendeel zou ik zeggen. Er trekken nu een stel zwarte katten voorbij. Die stelt helemaal niks voor. Het zal een kater zijn. 's morgens een kater, 's middags een kater. Kattentongen zie ik staan. Een kater, de glaasde kat. Ja, deze Raad van 11 die bouwt zijn wagen dan zelf. Dat is een groep uit IJsselstein. Ziet er goed uit. En ja, er staat een groot kanon voor met explosieven. Nee, zou het de Prinsenwagen zijn, Harry? Nee, dat is niet de Prinsenwagen. Ja. Omdat we net ook al een wagen uit ja. IJsselstein hebben gehad. Ik vermoed dat het de Prinsenwagen is. De jeugdprinsenwagen, ja. De wagen is in ieder geval niet te koop. Nee. Nee, en ik denk dat dat slaat omdat er met halfvasten in Zeeland altijd de optocht nog een keer trekt. En daar dan de carnavalswagens te koop worden aangeboden. Ja, ze moeten even een bochtje om hier net voor de muziekschool langs. Dat is gewoon wel gezegd als gedaan hier. Ja, dat kost een beetje moeite, ja. Nou, u dat ziet is het, de deken. de elektrische deken. Ja. Leuk gevonden. Zelfs het geloof gaat tegenwoordig gemotoriseerd. En wat krijgen we dan nu? Denk niet wit, denk niet zwart, maar... Dat komt Maar zo meteen in nog kleur. wel even in beeld. En daar zijn ze, hoor. De deken is nog steeds bezig. Denk niet wit, denk niet zwart, maar in Kleur. kleur. Nou, er staat nog wat. Van uw hart. Nou, dat vind ik heel mooi. Kijk, ik hoop dat u het zo meteen in beeld krijgt. Deze dames hebben allemaal schilden achterop met de namen van de DDR, China, Iran, de USSR enzovoort. De gedachte is natuurlijk verschrikkelijk mooi. En met carnaval komt dat ook meestal wel tot uiting. Alleen, het moest niet alleen met carnaval zijn. Er wordt gecollecteerd of iets weggegeven, zo te zien. Ik denk iets weggegeven. Nou, kleine kaboutertjes doen ook mee. Zo te zien zitten ze gelukkig goed ingepakt. En dit is Fanfare de Peelklank, denk ik, Harry? Ja, ik denk het wel, ja. Ik heb Ook uit IJsselstein. het groepsnummer niet kunnen zien, maar ik denk dat het van Vader Peelklank is, ja. Nou, u ziet er is nog publiek genoeg en wij staan nog niet eens op het allerdrukste punt hier in Venray. Maar de stemming zit er goed in.
En dan krijgen we asperges. Ja hoor, daar komen ze. Ja. De bijen, toepassing op Venray met een heuse, enorme grote bijenkorf. Ja, u weet dat in het wapen van Venray de bijenkorf verzinnenbeeld wordt. En ik vermoed dat dit weer de dames zijn die ieder jaar één van de prijzen wegslepen, Harry. Ja, dat zit er dik in. Ja. Schitterend ziet het eruit. Het is toch een bijenkorf van 1,4 meter hoog, schat ik? Ja, dat denk ik wel. En met zonnewinter vliegen wij vroeg uit. Ja. Wat is het? Ut. Kunnen ze maar intrekken, want de winter Ja. begint. Ja. En na deze bijenkorf komt er een hele tijd niets, zo te zien. En deze eenling die weet van wanten. Ja, je moet maar op het idee komen. Vaak zijn die eenlingen de leukste dingen die erbij zijn. Ja, Mijn beslist. persoonlijke mening hoor. Ja. Maar, En ontzettend originele Ja, ideeën ook ja. voor zoiets. klopt. Nou, Zo u ziet het te zien merkt het publiek niet veel van de kou. hè? Nee hoor, nee, Het is die bitter koud. stampen zich wel warm, denk ik. Nee, het gaat allemaal goed. Handen in de zaak, nou dat lukt het wel. hoor. Ja, dat is ook niet zwaar. Dat mag. Ik moet zeggen, wij worden ook lekker voorzien van koffie met fly. Van een plaatselijke bakker. Er wordt hoor. goed voor ons gezorgd. Ja, wij wachten op de volgende groep. En Ik denk dat nu het eigenlijke officiële gedeelte van de optocht, dat nu wel gaat beginnen. Ik bedoel dus, zoals het origineel gepland was de optocht. Hè. Er zijn een stuk of 10 groepen die we gehad hebben. Dat was dus even allemaal kijken nieuw. of we een nummer kunnen ontdekken. Nee, dat kunnen we dus niet. Dat is een verlaten boerenbruiloft zo te zien. Nou, het was één geluk met de boerenbruiloft. Er was de boer die dus gekozen was. Die belandde heel plotseling in het ziekenhuis met een lichte hartaanval. Maar gelukkig was hij op tijd weer beter om zijn plicht als bruidegom te kunnen vervullen. Oh, dat zijn de walsen van Strauss. Dit zijn de walsen van Strauss. En je ziet de walsen met muzieknoten erop ja, achteraan rollen. ja, heel leuk, heel leuk. Leuk gevonden. Ja, heel leuk gevonden. Heel simpel, maar toch heel leuk. En ik denk dat we nog een nummertje walsen wegkrijgen. Uiteraard, voor de camera. Ja, het is heel leuk natuurlijk dat die Joekskapel er staat te spelen. Maar hij speelt nu het juiste Maar ritme. ik denk dat het de bedoeling is dat deze mensen hun eigen muziek bij zich hebben. En dat we daarna moeten luisteren. Ja, daar komt het. An der schöne blauwe Donau. Is die nou blauw? Diep donkergrijs. Schitterend. Ik vind het een verschrikkelijk leuk idee, moet ik zeggen. Ja. En vandaar dat de optocht natuurlijk af en toe ook eens een keer stopt. Want dit zullen ze op verschillende plaatsen natuurlijk doen tijdens de route. Tuurlijk. Heel leuk, heel leuk. En de walsen weer verder. Nou, u moet maar niet op de nummers letten voor de zoveelste keer, want dit is nummer 91 en zoveel wagens zouden helemaal niet eens meedoen in de groep. Maar dit hoort natuurlijk bij de walsen van Strauss, want dat is de pick-up waar de Blauwe Donau op gedraaid wordt, uiteraard. Alleen horen we nu de Radetzky-bangers. Maar een kniezoor die daarop let.
Nou, en dit kleine pedelhaasje is in de bonen. Kijk, daar komt ze door het beeld. Nou, hier komt zo dadelijk in beeld een groep en die wil nog wel in werking treden nou het carnaval is. We krijgen ze nu in beeld. Zou het de gemeente zijn? Je mag het niet hardop zeggen. In ieder geval heeft iemand, en dat zullen we zo meteen wel zien, een bordje met Langstraat en Paterstraat. Ik denk dat erop slaat dat Venray bouwt inderdaad aan zijn centrum. Maar in fases. En dat vindt het publiek meestal niet zo erg leuk, want de ene straat is klaar. En dan wordt er weer een paar maanden ergens anders aan gehobbied. En dan beginnen ze weer met een andere straat. Ze kunnen het volgens mij beter allemaal in één keer doen. Enfin, de stoplichten hebben we al zo te zien. Dan krijgen we weer de jeugdprinsenwagen uit IJsselstein volgens het draaiboek. Volgens het draaiboek. Ja, en ook volgens de wagen. Ja hoor, dus Ja. U moet het ons nogmaals nou niet kwalijk nemen, maar wij zijn zelf ook een beetje in de war vanwege alles wat uitgesteld is. Maar het zijn in ieder geval de Pielreus uit IJsselstein. Ja, Harry, en als de jeugdprins Peter de Tweede wegtrekt, dan zijn we nu volgens ons lijstje aan nummer 14 toe. sorry Loes, dat is nummer 4. Het is Gen Gezeur en dat Ja, was sorry, ja. Nee, dat dit komt jaar erachter. het Ja. motto van de prins. Hè? Ja, Gen Gezeur, geeft jouw leven meer kleur. En dat heeft hij gedaan. Onze prins had dus heeft een groot schildersbedrijf. En het heeft aan hem niet gelegen, ondanks het slechte weer. Hij gaf er fleur en kleur aan. Allemaal kleurpotloden. Prachtige groep is Ja, dit. puntenslijpers, alles loopt mee. Ik vermoed dat dat ook wel familie of personeel van de prins is, denk ik. Heel waarschijnlijk wel, Denk ik. of de buurt. Ja. Maar u ziet zelf hoe keurig verzorgd het er allemaal uitziet. Fantastisch, werkelijk waar. En u ziet het, ze stellen zich nu op. We krijgen er dus nu in beeld. Een potlooddoos en daar staat een tekst op. Wij geven kleur. Ja. En zo is het. En ik vermoed dat aan de andere kant zal staan geen gezeur. Heel origineel bedacht. Alleen dit loopt verschrikkelijk moeilijk, Harry. Ik kan me herinneren, toen mijn kinderen zo klein waren, hadden ze zoiets en dan als schoorsteen en schoorsteenvegertje. Nou, die kinderen die waren werkelijk kapot toen ze eronder vandaan Ja, kwamen. dat is best, Ja, dit loopt verschrikkelijk heel moeilijk. beperkt gezichtsveld en Ja. dat valt echt niet mee. Nee, maar het ziet er ontzettend leuk uit. Want je loopt wel een paar kilometer zo. Ja, ja, ja. Kijk, is wat mooi. Alleen de U en de R moeten er nog even bij. Schitterend. En de regen is opgehouden, dus dat is wel weer een pluspunt. Ja, gelukkig. En dit is Supercentrum. En dat slaat met aan zekerheid grenzende waarschijnlijkheid op een kruideniersbedrijf hier in Venray. Ook zo te zien aan de lege eierdozen, de melk.
Ja, het wordt dringen hier achter ons in het straatje. Op het beeld ziet u daar nog niets van. Maar ze moeten hier ook een bocht omkomen. Nou, de kinderen houden in ieder geval de moed er nog heel goed in. Maakt de kleintjes ook niks uit of het nou mooi weer is of lelijk weer. Hadden we net het supercentrum, nu komt het subcentrum. En wat is het subcentrum? Dat is me nog niet helemaal duidelijk wat voorstelt. Optocht, te weinig contact met publiek. Nou, Daar zit wel iets in. Afschoon dit jaar tot nu toe wordt het publiek er toch wel bij betrokken. maar ik ben bang dat de mensen ook gauw vergelijkingen gaan trekken met de optocht in Duitsland. Waar dus Ja. ontzettend veel snoep en bloemen en al die dingen uitgedeeld worden. Dat is natuurlijk niet te vergelijken met een optocht in Nee. Keulen en Mainz. Ja, en te weinig contact met het publiek. Dat kan ook wel eens aan het publiek zelf liggen natuurlijk, hè? Ja, dat is wel een beetje moeilijk om dat contact tot stand te brengen. Ja, Afschoon de deelnemers aan de optocht doen wel hun best ervoor. ja. Ik denk dat ze ook heel blij zijn dat het door is gegaan dit jaar. Nou, dit is me niet echt helemaal duidelijk, Een moet ik verdiende zeggen. loon. Het kan een soort puzzel zijn. Maar goed, we gaan dan weer door naar de volgende wagen. En dat is de Joekskapel de Blaarzak. Een van de oudste, dacht ik, in Venray. En die rijden altijd in het trammetje. Nou, er zit nog een plaarhuisken achter, zie je? Het Venrots plaarhuisken. En daar rijden nogal aardig wat Joekskapellen mee in de optocht ieder jaar. Nou, dat zijn de Golden Playgirls. Ja, schitterend gevonden. Ja, play er letterlijk Ja. wat, hè? Ja. Contact. Wij zoeken contact. Toch leuk gevonden met je stekkerdoos. En deze groep die hoort er zo te zien nog bij. Ja, dit slaat dus op de contactadvertenties. Ja. Maar toch, de teksten zijn best wel leuk. Ja, die spreken voor zich, hè? Ja. Contactspray. Nou, contactdoos trekt ook weer verder dus. En contact slaat niet alleen op de advertenties, Harry. Nee, alles wat met contact te Kijk. maken heeft uiteraard. Maar ik denk dat dat Deze heeft punt is contact. geweest. Er loopt er nog een bij met een grote tube contactlijm. Ja. En zo kunnen we nog wel even doorgaan. En veel publiek. Ja. Leuk, ziet er fleurig uit, moet ik zeggen. Ja, dan stagneert het nu weer eventjes. En dat zou wel eens groep 14 kunnen zijn wat er strakjes dus aankomt. Wat we dus nu al een klein beetje in beeld hebben.
En dat zal dan de groep vingervingers zijn. Want uiteraard in deze optocht zullen er een heleboel groepen zijn die ja, iets met verf en met kleur bedacht hebben. Op dat motto van dit jaar gaan, hè? Geen gezeur, Ja. doe even meer kleur. En u hoort het, ze zijn niet in beeld, maar de jeugdkapel uit Vierlingsbeek die probeert de stemming nog een beetje op te peppen zolang de optocht niet trekt. En dat gaat prima, tenminste staan lekker mee te hossen en te nijnen. Nou, daar komen ze in beeld. Het schijnt in de tussentijd ook nog iets te moeten gebeuren. Nou, het is maar goed, Harry, dat de optocht door is gegaan. Want het zou natuurlijk verschrikkelijk jammer zijn als al dit werk voor niets was geweest. Want Ja, inderdaad. kijk maar eens wat daar aankomt weer voor een kunstwerk. En je kunt zoiets niet weken laten staan om hem dan bijvoorbeeld met half vaste door te laten gaan. Lijkt me ontzettend moeilijk. Nee, de mensen kunnen ook niet zo lang wagens missen in veel gevallen. Dit ziet er ook weer schitterend uit zometeen wat er aankomt. En Nou, komt de aap uit de mouw. En nou komt de aap uit de mouw, ja. Dus een wagen uit Merselo. Ja, dit ziet er heel mooi uit. Ze hebben wel nummer 13 als nummer, maar ik denk niet dat het een ongeluksgetal is in dit geval. Als dat zo mag zijn, is dit een geluksgetal. Want het is een prachtige groep en een mooie wagen. Schitterend ziet het er. Ja, en dat hoort allemaal bij deze wagen nog. Het planoord kon niet uitblijven. Het golfbad in rooi. Ja, dat is dus een persiflage van die dingen die hier in de gemeente genomen worden. Ja. Het planoord. Ja. En allemaal veel geld kosten. En het wordt allemaal mooi voorgespiegeld. En dan blijkt uiteindelijk de aap uit de mouw te komen dat het veel geld gaat kosten. Eigenlijk had deze wagen nummer 12 moeten hebben. Artikel 12. En eindelijk hebben we dan hier achter deze wagen, wat zo meteen in de beeld komt, de groep vingerverf waar ik het al 3 keer over had gehad. Nou, hier zijn ze dan eindelijk. Hoe verzinnen ze het? Er lijkt weer iets van handjes in de lucht. Nou, die tekst, als we die zo meteen in beeld krijgen, die spreekt ook voor zich. Wilde dat oude gezicht kleurt, dan graven we oude een, tussen haakjes, Een vingerverfbeurt. Heel leuk. We zullen het niet koud hebben in ieder geval. Het is mij benieuwd hoeveel ballonnen of er straks nog heel zijn. Ja, Als de optocht afgelopen is. dan krijgen we hier de jeugdprinsenwagen uit Merselo. Ook even een kerkdorp hier. En die hebben er een soepje van gemaakt, hè, zo te zien. Een heel menu met verschillende soorten soep, zelfs billensoep. Ook een klein narretje, wat ook een leuk gebruik is. Gelukkig is dat ook in Verrij weer hersteld. Dat we de nar er weer bij hebben. Ja, de zagenwetters, die komen ook uit Merselo. En die bestaan 33 jaar van elkaar, hè? Ja, Ja.
vandaar Daar ook dus 3 dat keer 11. een hele Prinsengroep meeloopt nou. Je ziet ze nou in beeld. Ja. Van de Zagerwetters op Merselo dus. Ik neem zonder te tellen voetstoots aan dat het er ook 33 zijn. Het zijn dus de oud-prinsen van de Zagerwetters uit Merselo. Ja, 1973, Jan II, Pieter III. Ja, dat zijn de oud-prinsen. Nou, je ziet wat muziek doet. Prinsen beginnen meteen heerlijk op de maat mee te deinen. En hier komt het eerste doe-het-zelf centrum, net op tijd. En ik geloof dat het slaat op de gezondheidszorg. We doen het zelf wel. Ja, u kunt het zo meteen beter in beeld zien. Ja, ziek zijn is duur tegenwoordig. Dus we doen het zelf maar. Maar deze klok dit draait wel erg snel. En de man achter de kassa, die zal in dit geval ook niet veel vangen, denk ik. Ja, en dan krijgen we nu de groep Hazenbier uit Venray. Ja, het gaat nu heel mooi worden. Want er komt de fanfare Sint-Oda uit Merselo. Die altijd verschrikkelijk gezellige muziek maakt. En de Joekskapel uit Vielingsbeek hier tegenover. Ik hoop dat u me nog kunt verstaan. Het gaat dus hard tegen hard op het moment. Nou, en wijselijk houdt de groep uit Vielingsbeek zijn mond maar even. Nou, u ziet zelf hoe kleurig ze eruit zien. Ieder jaar hebben ze andere kostuums aan. Ja, maar En ze spelen altijd altijd Zuid-Amerikaanse muziek. Altijd hè, iets met in de carnaval. Zuid-Amerikaanse Ja. stijl. En dat is fantastisch goed. Ja, heel leuk. Dit keer blazen ze erbij. En soms hebben ze alleen maar ritmeinstrumenten. En het publiek doet dan ongelooflijk mee. Maar ja, uit die fanfare komt uiteindelijk Fidele Rosenthaler uit voort. Hè? Ja. Dus daar zit wel muziek in de jongens. Nou Harry, ik denk dat jij als deze groep voorbij is het commentaar maar moet leveren bij de volgende groep. Want daar zit familie van jou bij. Ja, dat is de groep. We zetten alles in dooi met carnaval in rooi. Prachtige groep, prachtige kostuums. En dat is niet omdat mijn familie is, want het is een geweldige groep. Het is Nee, ze zien er fantastisch een uit. vriendenstel, een vriendinnen die ieder jaar met de optocht meedoen. En het is ongeveer een man of 30. Maar ik geloof dat die nou zelfs uitgebreid is voor deze optocht. Het ziet er schitterend uit. Ik denk niet dat jij je familie kunt herkennen, Harry, Nee. of wel? Nee. Het is een geweldige groep. Ja. Prachtige kostuums. Ja, heel mooi zien ze eruit. Ze gaan bijna elk jaar met de eerste prijs strijken. Heel vrolijk ook. Heel mooi. Kijk ook eens die grote poppen, Harry. Nou, het ziet er prachtig, werkelijk ja. fantastisch uit. Fantastisch. Het zou me niks verwonderen als ze ook dit jaar weer de eerste prijs haalden. En uiteraard op de muziek van Lambada. Daar gaan we. Er zit een enorme stemming in, hè? Schitterend. Ja, heel leuk, Harry. Ja, ook al is het weer dan niet zo best. De stemming zit er prima in. En dit werkt echt hartverwarmend. Ja,
En dan hebben we hier de prinswagen uit Merselo met prins Lambert II. Merselo is goed vertegenwoordigd dit jaar in de optocht. Kerkdorpen werken prima samen hier. Dit zijn dus de zagenwetters. Harry, waar komt het woord zagenwetters vandaan? Dat was vroeger deze de zagen ja, scherp maken. Aha. En ja, vandaar dus het woord zagenwetters. Juist. Maar waarom Merselo dat uitgekozen heeft, dat is me niet helemaal duidelijk. Want ik kan me nog niet voorstellen dat nou in Merselo speciaal veel zagenwetters woonden. Nou, er zullen wel een heleboel bomen gestaan hebben, neem ik aan. Een beetje hoeft maar aan te hebben. Ja, dit was de carnavalskaker van het jaar, geloof ik. Dat is een van de weinige Hollandse carnavalsliederen die we in Venray gehoord Die hebben. ingeslagen zijn, klopt. Die erin geslaagd zijn door te dringen in het dialect hier. En daar komen de kroeiers van de prins. Een duo uit Venray. Nou, het is een hele groep zo te zien, hè? Nee, het is een duo, ja, inderdaad. Dat is alweer een volgende groep die erachter komt. De Roodse Kierskap. Dat is de Royse Kierskap, inderdaad, ja. Ik dacht dat die in Noord-Holland zaten, kaaskop. Kersenkaas zit er alles bij. Maar het is leuk bedacht, al die stukjes, Ja, ja. verschillende stukjes kaas met het land van herkomst. Heb je ooit van ananaskaas gehoord? Het schijnt er ook Ja, op te bestaan. ja. Je moet anders vaak een boodschap gaan doen, Arnie. Ja, dat heb ik Dan merk je dat wel. Ja. Een smerkcupje. Ja, dan weet je alle soorten kaas er wel in vertegenwoordigd. En dan hebben we hier het tamboer- en pijperkorps van de schutterij het Zandbakken. Een van de grootste schutterijen in Venray, de enigste schutterij in Venray. Ja. Heel oud al. En de man met de grote trom die zo meteen achteraan in beeld komt. Dat is Joep Krijnen en hij is keizer. En keizer word je alleen maar als je 3 jaar achtereen als het laatste stukje vogel hebt afgeschoten. En daar gaat hij dus. En hier wordt het rookverbod op de korrel genomen. Zoals dat dit jaar voor het eerst in het gemeentehuis was met de prinsinstallatie. Zaterdags voor de vastelovend. Toen mocht er niet gerookt worden in het gemeentehuis. En het was geen grapje, het was ernst. Iemand die wou roken kon naar buiten gaan. En iemand die een glas bier wilde, die kon binnen blijven. En daar is dit, dus er wordt hier op de korrel genomen, dat rookverbod. We moeten er nog even naar wennen, maar ik denk dat... Ja, sorry Harry, maar ik zie het er niet in. Ik zie alleen maar dat we laten de kerk in het midden staan. En wat heeft het met roken te maken? Ja, ik ben volgens het draaiboek te werken. Is niet erg. Het rookverbod komen we zo meteen nog tegen. Ja, dit wordt een beetje ingewikkeld. Om daar commentaar bij te geven. Nummer 26. Dat slaat op kwasten en een kwast. Ja, en een kwast. Ja, de prins is van een schildersbedrijf en zover ik weet is de prins beslist geen kwast. Nee, maar het zouden wel de zoontjes van de prins kunnen zijn natuurlijk. Kijk, deze 2 kleintjes. Hij heeft kinderen van die leeftijd, dus het zou best kunnen dat dat zijn kinderen zijn. Kijk, en dit zijn schitterende kwasten die u zo meteen aan ziet komen. Daar komen ze in beeld. Helemaal, ja, hier rechts. Helemaal in goud en zilverkleur. Lijkt me ook niet meevallen om dat op je hoofd te hebben. En dan krijgen we de prinswagen uit Oerlo zo meteen. De Dat moet de jeugdprins zijn, ja. Dat is de jeugdprins.
En die hebben de klok op 11:55 staan. En daar hebben we de fanfare uit Oerlo. Ons genoegen. Nou, Ja. dit is... De of My maar- Wagonmobiel. Ja, dat zat er dik in dat hij er doorgehaald werd. Die komt elke week met een andere stunt. Maar ze maken wel behoorlijk wat rotzooi hier. Met allemaal zaagsel. Het zal symbolisch bedoeld zijn, denk ik. Nou, en deze hebben er maar iets van gemaakt volgens mij. Die hangt niet te Dus- weinig. Een groep die wil zich niet officieel bekend maken. Nee, nee. Ach, als we Hele eruit hoop hebben. stank, hele hoop rook. Ja, we zien het publiek niet meer aan de overkant. Ze hadden te weinig tijd om Ja. er iets moois Ja, ja. van te maken. Het publiek dat blijft er zo wat in aan de overkant. Ja, en dan komt het weer. We geven de optocht meer kleur. En deze groep, dat stellen rolletjes serpentines voor. Heel duidelijk te zien natuurlijk. Ja. Ja, nog maar een keer Harry. Ze moeten maar op het idee komen, hè? Toch een behoorlijk groot groepje. Nou, wat komt daar aan? Nou, het lijkt me wat... Ik Het denk is dat een groep die staat aangekondigd met Kinder van de Gutsenhof en de Jofferspas kunnen jullie op de koffie komen. Het is een of andere wijk in Venray met een eigen groep. Ja, reclame mag er niet gemaakt worden. Maar Douwemark, spreekboek delen. Nou, dit vind ik eng. Oh nee, dat hoort zo. Dat hoort erbij, Loes. Ja, wij zagen het buiten de monitor aankomen. En vandaar dat ik zei, dit vind ik eng. Maar de jeugdprinsenwagen van Oostrum, die zo in beeld komt, dat is een schuit. Kijk, en hier ziet u hem. En hij gaat En die wiebelt. behoorlijk heen en weer. Ja, Die mensen zijn behoorlijk, die moeten behoorlijk zeeziek zijn na de optocht. het hoort erbij. Dat is wel een prachtige wagen. Ja, ziet er heel mooi uit. En dit is volgens mij de enigste wagen die, hoe noem je die meisjes? Geen een vrouwelijke raad van 11, denk ik, hè? Ja, inderdaad. Ja, een vrouwelijke raad van 11. Dat is een vrouwelijke raad van 11. Ja. Ja. Dat is trouwens de enigste plaats die ik weet dat dat heeft, de vrouwelijke raad Ja, van 11. ik heb het ook nog. Het is me ook vorig jaar niet opgevallen. Nou, nu ziet het, hij gaat behoorlijk heen en weer. Maar hij zal er wel opgebouwd zijn, neem ik aan. Het is keurig afgewerkt met de spiegeltjes. Ja, leuk. Ja, dat zie ik nou, ja. Nou, en deze motor, daar kunnen we dus met heel veel moeite op lezen Non de Knetter.
En ik denk dat hij ook... ja, nou zie je nu dit... kijk, een non. En het zal inderdaad behoorlijk knetteren. Kijk, dit vind ik nou leuke dingen. Dat vind ik leuk bedacht. Ja, beslist. Ja. Het is een... stelt voor geboren een nieuwe vereniging. Nou, Ja, dat is waarschijnlijk een motorvereniging en daar gaat een wieg mee. En ja, de motor ligt in de wieg, dus... dat is maar waar. het zijn schitterende motoren, Ja, moet ik zeggen. het is waarschijnlijk een motorvereniging Ja. en die nieuw opgericht Kijk is. eens even. En dat wordt dan Nou, en letterlijk hier in komt beeld de wieg aan. gebracht. De wieg. Met de nieuwste teller van het geslacht Motors. En daar zijn we er nog niet mee, want bij een geboorte hoort kraamvisite. En die komt er natuurlijk achteraan en allemaal in stijl. Oorverdovend lawaai. Inderdaad, mondenknetter. Ja, en je hebt er natuurlijk van alles tussen zitten. Mooi weerrijders, zondagsrijders. Nou, ik hoop dat het allemaal nog te verstaan is, want dit is oorverdovend. Nou, Neptunus op een motor. Kijk eens wat een schitterende motor dat Ja. is daar. Oh, Prachtig exemplaar. geweldig. Schitterend. Nou. Politiewagen komt in beeld, maar die zal er ook weinig tegen kunnen doen vandaag. En trouwens, hij heeft nummer 11 op zijn wagen geschilderd. Pseudopolitie. Ja. Dan krijgen we nu in beeld, als het goed is, de Prinsenwagen van Oostrum. En dat is goed, Harry. Hij is in beeld. Nou, je ziet het, ze blijven de moed erin houden, ondanks dat het een beetje guurder weer wordt. Ja, het is wel iets begonnen met regenen, maar Nou, kijk hier. gelukkig blijven we een beetje motregen. Leuk, ja. Dit is weer een 1 ding. Ach, dat is een hele goede bekende. Deze meneer die heeft een vertegenwoordiging in de drank. Ja, heel leuk. Prinsenwagen Oostrum. Mooi verzorgd. Ja, ik moet zeggen, alle wagens zien er echt prachtig. Het lijkt wel of ze ieder jaar mooier worden eigenlijk. En je ziet, ze zijn nog vol enthousiasme. Er wordt ook hevig gewoven uiteraard. En dit is weer de Harmonie Subpatris Tutela uit Oostrum. Oostrum heeft ook nogal aardig wat muziekkapellen, ondanks dat het zo'n ja, toch een vrij klein dorp is eigenlijk, hè? Ja, het komt is wel toch voor de dag. verschillende- Elk jaar aan de opdracht ook. Maar er zijn inderdaad een heleboel luxekapellen daar. En dan uit de vervaren natuurlijk.
Ja, en daar kunnen we even van genieten, want als ik zo links van mij op de straat kijk, daar is de optocht even gestopt. En dat komt door al die motoren die maar heen en weer blijven rijden en toch een beetje een opstopping veroorzaken. En dan luisteren we gewoon even gezellig naar de muziek. Nou, ze trekken alweer verder, dus dat valt mee. Ja, en onze collega, die ziet u bezig, die is ook druk bezig met opnames te maken van het publiek. Wat, ik moet zeggen, toch heel lekker blijft staan. We hebben nu in beeld de jeugdprinsenwagen uit Heide. Weer zo'n kerkdorp met een heel klein kerkdorpje. Met een heel klein prinsje. Ja, een klein prinsje. Maar moet je eens kijken, Ja. wat een wagen voor de jeugdprins. Ja. In de vorm van een geweldige taart met kersjes. Ja. En het mes steekt erin. Heel mooi, heel mooi. Dat is nog maar een jonkie hoor. Ja hoor. Lijkt me een beetje griezelig voor zo'n ventje naar boven in die wagen. Ja. Zo stevig staat hij nu ook weer niet, zo te zien. Maar het is leuk zoals die kinderen ook al meedoen. Ja, ik blijf zeggen, ze zien er allemaal echt goed verzorgd uit, de wagens. Nou, wat krijgen we hier in beeld? Zorgen voor overmorgen. En dat zal op het milieu slaan, neem ik aan. De tijd van de windmolens is voorbij. Even kijken of we iets op die wagen kunnen zien. Nee, dat gaat ons neus letterlijk en Het is een figuurlijk mooie voorbij. wagen. Ik denk dat het slaat op de tijd van de windmolens en een schone natuur. Dat is voorgoed voorbij. En dat zijn dus inderdaad de zorgen waar we niet alleen morgen zijn, maar nu reeds zitten we daarmee. Ja, dan krijgen we hier alcoholvrij. Dat rijdt super. Ja, op zo'n manier wil ik me ook wel laten vervoeren hoor. Ja. Lekker, hè? Ja. Dit waren allemaal groepen uit Leunen. Dit is de jeugdprinsenwagen uit Leunen. Het leuke is, Harry, dat hebben we net niet even gezien. Maar de man die de wagen trekt op de tractor, die is vandaag jarig. Hey. Dat heeft hij maar even aangekondigd op zijn bordje. Prins Arno de Eerste. Het lijkt me doodeng om zo hoog te staan, moet ik zeggen. Hoe komt zo'n jongen in zo'n wagen? Dat moet toch gewoon met een vork of terug of iets, met een kraan of iets Ja, gebeuren. ja. Dat lijkt me onmogelijk. Nou kijk, en met dit soort wagens hadden wij natuurlijk maandag de optocht niet kunnen houden. Dat was levensgevaarlijk Ja. geweest. Ook voor de mensen die zelf meedoen, niet alleen voor het publiek, Ja. maar voor de mensen dus, Ja, ja. die zelf in die wagen zitten, is onmogelijk. Nou, en dan krijgen we nummer 50 volgens het lijstje van maak elkaar niet zwart. Dus er zal zometeen nog wel iets achteraan komen. Dus kijken wat dat meisje allemaal uitdeelt. Nou, het is maak elkaar niet zwart. Maak elkaar niet zwart. Ja. Achter op de rug heeft ze iets staan van maak elkaar niet zwart. Nou, en dit zal een soort schandpaal moeten voorstellen, denk ik. Misschien kunnen we zo zien wat er achter op zijn rug staat. Staak niet gekleurd op, ja. Nou, het zijn de meeste van die eenlingen die zich er zo tussenvoegen tijdens de optocht. En die hebben dan ook geen nummer. Maar kijk eens, het is een plaatje, letterlijk en figuurlijk. Kijk eens wat Ja. schitterend.
Kijk, heerlijk. Groot palet. Heerlijk. De kinderen mogen even lekker aanknoeien. Ja, dit is schitterend. Zal die man ook een zalige zorg zijn of hij nou een kloddertje meer of minder verf op zijn gezicht heeft, denk ik. Heel leuk. Café die 2. Het is hier binnen beter dan buiten. Ja, dat zal beslist het geval zijn. Oh, daar gaat het ook. Ja, inderdaad. Ja. Ja, die zit er niet slecht bij, Nee. zo te zien. Dan gaat de Luxeflex weer dicht. Nou ja, en de storm is voorbij, maar hun wind gaat niet liggen. Kijk, dit is ook schitterend, Harry. Ja. We spelen onder één hoedje. Speelt allemaal onder één hoedje. Ja, dit is schitterend. Hele fleurige kostuums. Simpel idee, maar heel leuk bedacht. Ja. En dat zijn de groepen die de stemming er ook in houden. En dan hebben we alweer de Harmonie Sint Catharina uit Leunen. Nou, ze hebben niet veel last van de kou zo te zien. Ach, de mensen die trappen zich wel warm. En als het goed is, moeten we zo meteen een andere wagen uit Leunen zien. Nou, dan kijk ik eerst nog maar eens eventjes naar het publiek, wat het toch wel een beetje koud begint te krijgen, geloof ik, Harry, zo te zien. Nou, hier komt de wagen in beeld uit Leunen. We kijken niet zo nauw. Nou, dit meisje had kennelijk confetti te veel. Of ze hoort bij de groep en ze heeft het nieuwe voorraad gehaald, denk ik, om te strooien. Dat zal het zijn. Ja, daar gaat ze met het tasje. En die zal zo meteen, denk ik, wel het nodige eruit gooien. Ja, en dat wie kijken niet zo nauw, dat spreekt ook voor zich. Het is een wagen met allemaal Chinezen. Spleet oogjes, Harry. Ja, dat is me wel duidelijk. Ja. Dat motto moet nog even achter zitten komen. Doordekkertje. Schitterend ook met die draak erbij. Ja, dat is prachtig verzorgd. Ja. Ze zijn ook heel mooi opgemaakt. Ja. Een echte riksja erbij. Kijk eens, wat een knap meisje. Maar die kijkt inderdaad niet nauw. De cameraman van jullie kan ze er wel uitzoeken, jongens. Nou, en deze twee die vermaken zich ook wel. De paraplu zal meer voor de wind zijn dan voor de regen, denk ik. Ja, dat valt wel mee hoor. Het is een beetje motregen. Nou, wat we nu in beeld krijgen, dat zijn de laatste kindercupjes van Venrooy. En de laatste kindercupjes die zitten hier in de Hoenderstraat. Dat is de straat waar de optocht vandaan komt nu.
En ik denk dat het allemaal kinderen zijn. Ja, met een vierkante kop. Dat zijn Ja, dan de kinderkopjes. uiteraard. Ja. En dat klopt, die verdwijnen zo langzamerhand uit het beeld in Venray, de kinderkopjes. Maar deze blijven Loes. Die Deze gaan niet weg. blijven, nee. Daar zullen ze ook zuinig op moeten zijn, want die krijgen we nooit meer, denk ik. Ja. De Prinsenwagen van Leunen hebben we hier. Ook weer veel kleur, opvallend veel dit jaar. Prachtige kleuren. Ja, iedereen heeft zich toch wel een beetje aan het motto gehouden, denk ik. Ja, beslist. En kijk, die kop is schitterend ook. Ja. Nou, we weten niet hoe deze prins heet. Het staat niet op de wagen, het is ons ook niet doorgegeven. Maar ongetwijfeld heeft die man een hele fijne carnaval gehad. Het staat achter op de wagen. Het zit, ja, Prins Prins Gerrit Gerrit. de vijfde al. Wat zeg je, Harry? Prins Gerrit de vijfde. Er staat wel wat Gerrits in wonen. Ja. En dan krijg ik nou een wagen in beeld. Dus dan ben ik een beetje van mijn apropos af. Het is wagen 46. En we zaten eigenlijk al ver in de 50. Moet ik even spieken. 46 zou zijn. Weet je nou ook alles? En We dat zien nu ook alles. Ook alles. En dat slaat natuurlijk op de kabel-tv, de radio. Ja. Maar hij zit verkeerd. Dus ik moest even kijken wat het voorstelde. Nou, kijk, er zijn twee collega's die nemen elkaar op de korrel. De echte en de nep. Ja. Ja, en dan hebben we de LOP. Waar die letters dan ook voor mogen staan. De Pin-Up Club. Ze zien inderdaad alles. Nou, daar komt dan de wagen. Waar halen ze alle troep vandaan, zou je zeggen? Alle televisies. Ja, iedereen heeft zich heerlijk om het beeld gezet. En dat zijn een stuk of 4, 5 televisies op elkaar. Dus ja, veel ontgaan. En dan zeker met een schotel. Maar ze zien Dat kan inderdaad ze. alles. Hè? Dat Dat kan gaat ze. er niks. En achter nog een mooie badkamer. Dat is de reclame. Ja. Ja, dan hebben we nummer. Kozerslijstje. Waar moeten we heen? Ja, en dat klopt ook wel, want is er worden Nederland, wat, hè? ja, en die blokhut die moet wijken voor het nieuwe golfslagbad wat er komt. En ik kan me best voorstellen dat de jeugd daarmee iets aan maag zit. Want ze hadden daar een schitterend honk staan en Ja. dat moet nu wijken voor het golfslagbad. En daar hebben we dus het nieuwe golfslagbad. Ik kan me nog herinneren voor jaren terug dat ze in de optocht meeliepen met de eerste steen voor het nieuwe zwembad. Zo lang is dat alweer geleden. Ja, eens kijken, ja. En nu zijn we dus aan het golfslagbad toe. Nou, en dit is Zuutjesam. En die heeft geen cd gemaakt. Ik zou het bijna verkeerd zeggen. Er is hier een Joeskapel, die heeft een cd gemaakt. En ik bespeur er een klein beetje jaloezie uit. Ze hebben wel een plaat, hè? Ze hebben wel een plaat. Ze hebben zich ook heel leuk vermomd als cd'tje. Ja, de eerste jeugdprins rooien. Dat staat op de Prinsenproclamatie. Deze groep en deze wagen. Wat is er wacht, gebeurd? Was nee, de dat- prins van tevoren bekend? Nee, dat is een kleine groep. Ja, die eenling, Ja, die hier door het beeld gaat. Ja, ik denk dat de prins, want er is altijd een prijsvraag aan verbonden, maar dat de prins van tevoren al bekend was.
En hier hebben we dus tip 1991. Ja. Dit is de jeugdprinsenwagen van Kasterij. De Schansenknuppers uit Kaaselen. Dat zijn de streukers. Compleet met vijgenblad. Leuk. Ja, en dit is Blazen Up. En dat is de groep die een CD heeft gemaakt. Ja, en dat beeld uit dan nou de Gouden Leeuw. Het zijn dus allemaal Gouden Leeuwtjes. Dat is het... nee, dat is... Sorry, dat is nu een beeld. Ja, die komen nu in Gouden beeld. Leeuw. Die komen nu in beeld. Van het Gouden Leeuw. De Gouden Leeuw was vroeger een hotel in Venray, wat helaas ook alweer verdwenen is. Ja, is in de oorlog verdwenen. Nou, wat er nu allemaal voorbij komt draaien, dat zullen we zo meteen wel zien. Dan trekken ze aan ons voorbij en dan hebben we er iets beter zicht op. Het Veulens Achterland. Een milieuwagen. Nou, die zingen zich de kelen schor. Dus even kijken. Juist. Kijk, die wagen die wordt helemaal aangetrapt door eigen kracht. Met fietsen, dus niks geen tractoren, niks geen auto's. Inderdaad een milieuwagen. Geen luchtvervuiling, alles op voetenkracht nu. Ja. De milieufiets. De wagen uit Veulen. We hebben hier een beeld, het Prinsenpalet. Klein groepje dames. Leuk. Ja, dit hoort er allemaal nog bij. Het, ook heel kleurig. Ja, een van de bekendste plaatselijke Joekskapellen mooi zat. Ja, inderdaad, even de bekendste. Nou, ik wil niet zeggen dat ze hun naam altijd eer aan doen. Maar het is een leuke groep in ieder geval. Niet meer weg te denken uit Venrayse carnaval. En een heel klein kretje loopt er achteraan. Nou, we gaan weer even terug naar Moorzand. Allemaal bekende Venrayers. Het klein kretje is zo klein dat het uit mijn beeld verdwenen is. Nou, dit wordt schitterend. Oh, daar komt het klein kretje weer. Je zag er even een flits van. Kijk eens wat hier aankomt. Dat is de Prinsenwagen van Veulen. Schitterend. Prachtige wagen. Enorm groot. Heel veel dingen draaien, bewegen. Die mensen moeten daar maanden aan gewerkt hebben. En wat heerlijk dat nou toch de optocht doorgaat. Ja, dit is schitterend. Die geef ik een goede kans voor een prijs, Harry. Ja, beslist. Ja. Gelukkig hebben wij hier geen invloed op. Maar hij ziet er schitterend uit met al die verschillende koppen. Alles draait, alles beweegt. Het lijkt wel of die wagens steeds hoger worden. Ja. Prachtig kunstwerk. Die prins die moet daar van binnenuit ingeklommen zijn, denk ik. Kijk eens, zo op de achterkant. Alles is even goed verzorgd.
De nar die ziet u nog net in de bek van, de mond in dit geval moet ik zeggen. Van deze figuren. Ja, het is werkelijk schitterend. Kijk dus over die grote tong. Ja. Het is een constructie, hoor. Ja, hier hebben we Rats dan even. Als het maar hard gaat. Hels Kabaal heet het dan ook. Ja. Ook weer een heel bekende Joekskapel hier van Rij. Ja, Verra heeft heel wat Joekskapellen. De ene is iets bekender dan de ander, maar ze doen allemaal hun best. En of het nou inderdaad Rats dan even is, ach, leuk het. Ja, we kijken geel. Geliok. Geliok. Ja. Koolbananen. Kijk eens hoe leuk dat er ook weer uitziet. En dit zijn natuurlijk ideale kostuums om met een carnaval aan te trekken. Ja, valse koos. Ja. Hebben we hier de jeugdprinsenwagen van Venray. Prachtige wagen. Volgens, Ja. Jawel. Ja, dat is klopt. Ja. Ik moet dan Ja. op toch kijken naar de monitor. Ja, nou ja, we kijken wel uit onze ooghoeken mee. Schitterend. Opengewerkte appel. Prins Rens de Prins eerste. Rens, ja. Ja, en dat betekent dat het toch een klein beetje op zijn end gaat lopen. Nou, nog een stuk of wat wagens, denk ik. En uiteraard nog Joekskapel. Maar het hoogtepunt moet natuurlijk nog komen zometeen. De wagen van onze eigen prins. En dit is Luister even uit het Veulen. Ik kan me nog één winter herinneren, Harry, dat het helemaal niet doorging, de carnaval. Want de instrumenten van de muzici die waren zo koud dat Ja. ze niet meer bespeelbaar waren. Ja, dat is een paar jaar geleden Nou, geweest, kijk eens ja. naar deze groep. Ja, dat is ook weer op dat thema van de carnaval. Geef leven meer kleur. De groep stelt voor dat ze met hun klank en kleur de prins een stapje voor zien. Ja, letterlijk en figuurlijk. En het is de vereniging Ars Musica, vandaar alle Gemengd zangkoor hier op Van Rij. de sleutels die ze op hun hoofd hebben. Ziet er schitterend uit, werkelijk waar. Heel mooi. Heel kleurig palet, een hele grote groep. Heel mooi. We leven met kleur. In kleur. In kleur met kleur. Ja, dat zit ook helemaal dik in de verfklodders. Ook weer een groep het Van Rij. Prachtige paletten. Ja, en geen optocht zonder confetti-kanon natuurlijk. Ja. Kijk maar eens wat een schitterend palet. Maar wat zal dat moeilijk lopen zijn? Kijk, het wordt gedragen op hun schouders, maar het lijkt me toch wel erg moeilijk te dragen. Maar het ziet er fantastisch uit. Er zijn veel groepen en eenlingen die inderdaad op kleur hebben ingespeeld met van het motto van de prins. En dat is toch wel leuk. Het slaat toch aan dan, hè? Het is een dankbaar onderwerp. Kijk maar eens wat leuk of dat staat als het een beetje schuin gehouden wordt. Heel leuk. Dat zal prins Gerard goed doen als hij deze band eens een keer terugziet. Ja.
nodig. Maar de wagens zijn nou eenmaal heel mooi en de groepen. Ja. Echt heel goed afgewerkt. Hier hebben we de Harmonie Euterpe uit Venray. Euterpe. En weer de handjes, hè? Ja. Ja, en naar Euterpe komt de familie van de prins. En Dat kost wel families in, ja. duidelijk te zien. Dat is duidelijk te zien. Ja, nou hoop ik maar zo meteen dat hij even in de camera wil kijken. Onze prins, want de wagen komt eraan. Nee, dat vind ik mooi. Dit vind ik schitterend. Bedankt. Veel succes, Venray Zomerhofstichting en lokale omroep. Oh, wat leuk. Goed Dit gewonnen. Vind ik schitterend. Schitterend is dat. Ja, dit vind ik heel mooi. Beter We laat hebben- nooit. Inderdaad, zo'n optocht. We hebben gisteren de jongens geïnterviewd. En dit is verschrikkelijk leuk, moet ik zeggen. En onze Force Piet die staat erachter, maar die vergeet helemaal om te kijken. Oh, dit vind ik leuk. Ja, en helaas zijn we hiermee gekomen aan het eind van deze reportage als de Prinswagen het beeld uitgaat. En we hopen dat u er erg van genoten heeft. En als het aan ons ligt, dan zijn we volgend jaar weer van de partij, hè Harry? Ja, hopelijk wel, ja. En ondanks dat hij uitgesteld werd, was het een fantastische optocht. Ja, het was en een hele mooie optocht. goede stemming. Ja. Ander publiek. We hopen dat u er van genoten heeft. En ik zou zeggen, tot volgend jaar wat ons betreft.